Welkom leerlingen van HAVO 5 en VWO 6 bij dit examen uit 2023 en dan hebben we het over tijdvak 2. Introducción para pregunta. De Staten heeft de mogelijkheid om een minister te dwingen af te treden. Af te treden significa por papimento renunciar. Ja, dus a possibilidad que o Estado não tem para forçar een minister para renunciar. Dus dat zien we hier terug bij de vraag. Indica de mogelijkheid die de Staten, het parlement van Curaçao, heeft om een minister te dwingen af te treden. A possibilidad que o Estado não tem para forçar een minister para renunciar. Het tweede deel van de vraag. Com o gabinete para purba de distrair e Estado não tem intenção para forçar een minister para renunciar. Para renunciar significa af te treden. De minister stopt met zijn baan. Kijk het e contesta pa e pregunta aqui. Wat is het antwoord op deze vraag? Nou, deel 1, op het eerste deel van de vraag, is het aannemen van een motie van wantrouwen tegen de minister. Het aannemen van een motie van wantrouwen, zoals dat heet, tegen de minister. Questa aqui a maioria di Parlamento de Bissat Kunante sostener in minister no mas. Hiermee zegt de meerderheid van het parlement dat ze de minister niet meer gaan steunen. Hoe kan het kabinet de Staten hiervan afbrengen? Deel 2 van de vraag. Door de andere partij of partijen binnen de coalitie, die ook in het parlement vertegenwoordigd zijn, onder druk te zetten om een minister te steunen. Pa apoiar no minister. Nós temos aqui também pressão de coalição. Membro não do parlamento hoopia te sostener governo or een partido dat den governo. Heel vaak steunen parlementsleden hun regering als hun partij daarin vertegenwoordigd is. En we noemen dit ook wel coalitiedruk. Met espera esse aqui tá een video klaar. Ayo e te kirato.